Wij bouwen en bedenken procesinstallaties in de brede zin des woord voor met name stortgoedtechnologie. En dat kan beginnen zeg maar, vanaf product intake, maar ook mengen, malen, doseren, zeven. Alle processtappen zeg maar, die in de stortgoedtechnologie mogelijk zijn. Dat doen we eigenlijk voor bijna alle branches waar we voor werken. Van origine komen we uit de feed- en de petfood-industrie en hebben ons zeg maar, in de loop der tijd verder ontwikkeld in de voedingsmiddelenindustrie en in de chemische industrie. Onder andere werken wij zeg maar, voor de petfood-industrie, voor Royal Canin, voor Mars en voor bekende diervoederindustrieën hier uit de buurt. Vitelia onder andere, dus een paar Limburgse afnemers. En in de voedingsmiddelenindustrie werken we onder andere voor Nestlé, Danone, Friesland Campina, Abbott, Mead Johnson, noem maar op. En voor de chemische industrie, BASF, Clariant, alle grote multinationals. We zijn eigenlijk over de hele wereld vertegenwoordigd. Wij doen ook mee aan allerlei internationale beurzen over de hele wereld. Specifiek vakgericht zeg maar, op vakgebieden, op branches. Maar ook door echt bureaus, fysieke bureaus, die we nu onder andere net geopend hebben in Indonesië. Wij gaan eigenlijk, we willen eigenlijk Azië verder gaan ontwikkelen. Maar we exporteren naar Amerika, naar Nieuw-Zeeland, naar Australië. We gaan eigenlijk de hele wereld over. Afrika, noem maar op. Wij zijn op dit moment eigenlijk een behoorlijke droom aan het realiseren. Door zeg maar, de uitbreiding van Dinesen verder te doen. Eerst in de vorm van 2 grote nieuwe bedrijfshallen. Daarvoor hebben we land aangekocht naast ons bedrijf. En daar gaan wij 2 hele grote productiehallen opnieuw plaatsen.